Alzapua. Alzapua is net als rasgueo een typische flamenco techniek. Dit betekent eigenlijk het spelen met de duim aan beide kanten. Ik ga dit uitleggen in 3 hoofdstukken. Het eerste hoofdstuk is wat uitleg over de anatomie van de duim en de positionering van de hand. Het tweede hoofdstuk is een eenvoudige oefening en de analyse van de beweging, aansluitend met 2 oefeningen over een akkoordenschema. En we sluiten af met een mooie Sigiriya facita. De duim heeft 2 knokkels, deze en deze. Deze is meestal onzichtbaar bij mensen, deze niet. Als ik deze vinger wil wegduwen met de duimtop, dus ik maak mijn duim lang, dan zie je dat mijn duim niet alleen lang wordt, maar dat ook die knokkels eigenlijk verdwijnen. Dus dat je eigenlijk een beetje naar binnen duwt. Nou, dat gebeurt dus door je duim lang te maken. Dus deze vinger duw ik nog een keer weg. En dan zie je dat die 2 knokkels verdwijnen en je hebt een langere duim. Deze duim heb je ook nodig om te kunnen spelen. Nou, die zet je op de E-snaar. En je ziet dat de hand iets gekanteld is. Het is arpeggio en picado. Maar dit is een andere positie. Dat is omdat de duim eigenlijk van de snaar wordt afgeleiden. Dus de positie is zo dat de duimnagel wijst een beetje naar boven. En de vinger I heb ik onder de E-snaar. Verder heb ik de vingers ook redelijk tegen elkaar aan. Dus ik heb best wel een compacte hand. Dus dit is de positie. Een eenvoudige oefening om de Alzapua te oefenen is deze. Zonder linkerhand weer. Nu ga je iets naar beneden met de hand, omdat je op de G-snaar komt. Vanaf dat moment kant je iets met je hand. Rustig oefenen en zorg in het begin dat je vooral let op de ontspanning. Dus dat er niet spanning in je schouder of waar dan ook komt. En bij deze, dus bij de G-snaar, dus hier speel je zo. En dan ga je naar de G-snaar, dan ga je hem iets naar beneden zetten. Zie je? En je ziet dat die rotatie is daar. Als je alleen de duim zou bewegen, je hoort al, je hebt een ander geluid en het is, qua volume is het veel minder en ook qua snelheid. Je kan niet zo snel met deze, ja, dan kan je snelheid krijgen. De andere oefening is deze.
Nu langzaam. Bedankt weer voor het kijken en als er vragen zijn kan je ze hieronder stellen.